Ik wil graag ambassadeur worden omdat ik kinderen wil motiveren om te basketballen of een andere sport te doen. Eigenlijk al bij has een handicap of best een keer gewoon werken dat ze iets net meer kennen, dat ze toch nog wat in een gehandicapte sport kunnen doen. Ik wil graag ambassadeur worden omdat ik sport leuk vind. En omdat het gezond is en dan wil ik gewoon voor alles, voor iedereen wil ik zo gaan sporten. Daarom wil ik ambassadeur worden, want ik wil voor de gehandicapte sport opkomen. De 14-jarige Jelmer uit Noordburgum had de spierziekte HMSN en zit daarom in een rolstoel. Is Branders uit Nijlaan is 15, hij is binnen met een iepen rechtje. Door zenuwbeschadiging binnen zijn voeten net sterk genoeg. Beide Friezen zitten zo'n kwad in het Nederlands Paralympische basketbalteam. En daarom maken ze dit weekend op een speciaal kamp strijden om het ambassadeurschap. Nou, het is een kamp voor sporters, gehandicapte sporters uit Nieuw-Geland. Wij leert door het ambassadeurschap van Nederland. Dan moet je trooien om mensen van geen sporten, dus gezond te zijn. Dan leert dan hoe ze met mensen maar communiceren over al die sporten en dat ze graag mee willen doen. Er binnen nog Nederlandse deelnemers, zowat de helft mooi ambassadeur worden. Ik hoop dat we allebei er worden. Zoals ik baal dat hij het wordt. Nou, dat denk ik net. Nou, er is altijd weer een kans als het wist. Nee, ik zou net echt behalen. En dan? Nee, ik kijk net. Ik ken altijd nog dus.